Landelijk zoen binnen toptijden voor de SP. De partij liet het de grootste van het land te worden. In Friesland zocht het er minder rooskleurig uit. De laatste jaren had er heel wat strubbelingen geweest en met verschillende SP'ers opstapt. Liek als het louter rietslid Hendrika Soutsma en steertelid Ad van der Kolk. De laatste in het rietje is steertelid Maria de Vries. Alweer heeft ze dezelfde klacht. Ze kent net onafhankelijk genoeg haar werk dwan. Het louter SP-bestuur stapt nou om dezelfde reden op. We maken onze eigen afwegingen, wij doen onze eigen dingen en wij hebben de voeten goed in de aarde staan in Leeuwarden. Wij weten aardig wat er in Leeuwarden speelt. We hebben ook in het hele verhaal van Caparis, heeft Jeffrey met de fractie een prima initiatiefvoorstel gemaakt. Nou, de manier waarop daarop reageert is ook door het landelijk partijbestuur. Dat kwam er in feite op neer van, we moesten het voorstel maar intrekken. Er is nog een andere reden voor de onvrede van oud-steertelid De Vries en het louter bestuur. Spul tussen haar en regiobestuurder Jos van der Horst. Het probleem is dat Jos regiovertegenwoordiger is, Jos is afdelingsvoorzitter, Jos is fractievoorzitter van de gemeenteraadsfractie in Smallingenland. Jos is fractievoorzitter van Provinciale Staten en Jos is ook betaald scholingsmedewerker, dus in dienst van de SP. Uit de problemen binnen de Statenfractie, bij wijze van spreken, met Jos van der Horst, dat Jos van der Horst zichzelf controleren moet. En dat vinden wij een tamelijk onwerkbare situatie. Van der Horst wil net voor de Camera reageren. Hij zei dat hij gewoon kiezen is voor al deze functies en zocht geen probleem. Het landelijke SP-bestuur wil hem net bemoeien met de perikelen in Friesland. Heel simpel gezegd, daar gaan wij niet over. Zolang Jos van der Horst binnen de kaders van de SP goed opereert, zijn wij er niet om ons te mengen in een intern conflict. Er wordt nou zocht naar een louter bestuur.